De Tweede Wereldoorlog. In deze video van de reeks over de Tweede Wereldoorlog zal de oorlog in de Pacific in de jaren 1942-1945 centraal staan en daarmee ook het einde van de Tweede Wereldoorlog aan bod komen. In de vorige video hebben we al gezien dat de oorlog in Europa eindigt op 8 mei 1945. In de Pacific, waar met name Japan en de Verenigde Staten nog met elkaar in oorlog zijn, gaat de strijd door tot medio augustus 1945. Op 2 september 1945 capituleert Japan en daarmee komt er een eind aan de Tweede Wereldoorlog. Hoe ontwikkelde deze oorlog zich tussen 1942 en 1945? Welke belangrijke momenten waren er? En wat was het belangrijkste moment in deze strijd in deze jaren? Dat zijn vragen die we in dit filmpje beantwoorden met ondersteuning van origineel beeldmateriaal uit de jaren 1942-1945. Tussen december 1941 en juni van 1942 had Japan het overwicht in de strijd op de Stille Oceaan. Nadat Pearl Harbor aangevallen was, waren de Verenigde Staten een tijd bezig met het mobiliseren van het leger, maar ook met reparaties en het uitbreiden van de vloot. Pearl Harbor had voor Japan niet het gewenste effect, of in ieder geval de aanval op Pearl Harbor had niet het gewenste effect. De Japanse generaals hadden namelijk gehoopt dat de aanval op Pearl Harbor de Amerikanen zouden afschrikken en de VS zich niet in een oorlog zou mengen, maar het tegenovergestelde gebeurde. Amerikanen waren woest en wilden revanche. Tussen december 1941 en juni 1942 had Japan veel gebied in Zuidoost-Azië veroverd en was het dus de bovenliggende partij, het bovenliggende land, in de strijd op de Stille Oceaan. Maar daar komt in juni 1942 een eind aan, bij de slag om Midway. De Midway-eilanden zijn een groep eilanden in de Stille Oceaan. En deze slag om Midway, die van 3 juni tot 6 juni duurde, maakte een einde aan de Japanse opmars. De Japanners verliezen zoveel schepen dat zij niet meer in staat zijn het initiatief te nemen op zee. Op 28 mei vertrokken de Amerikaanse vliegdekschepen USS Enterprise en USS Hornet onder begeleiding van 2 kruisers en 6 torpedojagers richting Midway. 2 dagen later vertrok het vliegdekschip de USS Yorktown onder begeleiding van 2 kruisers en 6 torpedobootjagers. De Japanners hadden een grote vloot opgedeeld in 4 eenheden. In totaal omvatte de gehele Japanse vloot 8 vliegdekschepen, 23 kruisers, 11 slagschepen, 65 torpedobootjagers en 20 onderzeeërs. En 3 van de 4 eenheden waren op weg naar Midway. Laten we even kijken naar een filmpje over de slag bij Midway. The Allied line of defense in the Pacific was pushed back to an arc which pivoted on the Hawaiian Islands in the center. Near Pearl Harbor, and essential to its defense, is the American outpost of Midway. If this defense line were to be breached, the United States Navy would be swept from the Pacific. On June 3, 1942, American patrols sighted Japanese warships and troop transports several hundred miles out at sea, heading for this island of Midway. Upon Admiral Nimitz, commander of the Central Pacific Front, rested a grave responsibility. He decided that this was the place to make a stand and committed all available ships to a bold attack. The future of the Pacific lay in the hands of these young naval aviators. This was a new kind of sea battle. The two fleets were never within sight of each other. Aircraft carriers, great floating airports, served as bases from which the planes took off to attack the opposing fleet over 100 miles away. The Battle of Midway set the pattern for other sea battles which followed in the Pacific. While the American planes were on their mission, Japanese planes in turn attacked the American fleet. Thank you.
United States lost one destroyer and the aircraft carrier Yorktown, one of the only three undamaged American carriers in the Pacific. But simultaneously, American planes had been giving the Japanese a savage hammering. Japanese task force was routed. They lost 4 modern aircraft carriers, 2 heavy cruisers, 3 destroyers, and suffered severe damage to other ships, including battleships. The Battle of Midway was a defensive battle only, but it marked a turning point in the Pacific War. Deze strijd is zo belangrijk omdat Japan bij deze slag het initiatief op zee verliest. Met 4 Japanse vliegdekschepen en een kruiser die zijn gezonken, een slagschip dat zwaar beschadigd is, plus nog meer dan 250 vliegtuigen die vernietigd zijn, betekende de slag bij Midway een beslissende overwinning voor de Amerikanen en het is daarom ook een belangrijk keerpunt in de Tweede Wereldoorlog. De droom en het doel van de Japanners om de Amerikaanse Pacifische vloot te vernietigen was voorgoed verdwenen. Het feit dat de Japanners de helft van hun vliegdekschepen kwijt waren geraakt tegenover het verlies van 1 Amerikaans vliegdekschip betekende de ommekeer in deze strijd. De oorlog op de Pacific was een geheel andere strijd dan de strijd in Europa of Noord-Afrika. De strijd in de Pacific was een zeeoorlog met ondersteuning van de luchtmacht. Vandaar dat vliegdekschepen dus zo belangrijk waren. Toen de Amerikanen eind juni 1942 begonnen aan hun opmars, moesten ze de strategie van island hopping toepassen. Elk strategisch en soms zelfs niet strategisch eiland moest worden veroverd op de Japanners. Dit om de eigen positie te versterken, ter ondersteuning van de oprukkende vloot en natuurlijk om de Japanners te verdrijven van deze plekken. Op de dia zie je de globale route die de Amerikanen hebben bevaren en wanneer welk eiland is veroverd. Deze manier van strijd voeren was een proces van de lange adem. Naarmate de oorlog vorderde, werden de Japanners steeds verder teruggedrongen en daardoor ook steeds wanhopiger. Een tactiek die de Japanners introduceerden was de kamikaze-tactiek, waarbij vliegtuigen zich, vaak met de piloot aan boord, direct in een Amerikaans schip boorden. Laten we even kijken hoe dat eraan toe ging. Today, Japan is desperate. The American Pacific Fleet, backed by powerful British units, is taking fearful toll of enemy aircraft. Japan's answer is the use of a new weapon, kamikazes. Suicide pilots who dive squarely into Allied ships to sink them. Japan's growing desperation is reflected in this fanatical sacrifice of pilots and aircraft in a crazy attempt to hold the Allies off. Jap newsreels in our hands take us inside Japan, revealing the story behind the kamikazes. The Japanese, long trained to blind obedience and worship of the emperor, teach their children that ceremonial suicide is one of the greatest acts of which man is capable. Kamikaze pilots are men trained for death. Nearly all the suicide pilots are between 16 and 20 years old. Celebrations are held to honor them when their training is finished. Prayers are said, and they need them. For they're already as good as dead. The prettiest geisha girls entertain them. Their pictures appear in Japanese newspapers as national heroes. Garbed in ceremonial robes, their heads are shaved except for a small patch of hair. During their last few days of life, they walk solemnly through the streets. They're ready for their mission of death. This is their big day. To cries of Banzai, they prepare for their last flight, which may destroy an Allied ship. Many kamikaze planes are small. They're launched from large aircraft and guided by a suicide pilot. He wears no parachute. He's locked in the cockpit. His plane is stripped of landing gear and detonates with a shattering explosion on contact. First pictures of these killer weapons come from Okinawa, scene of the bloodiest fighting yet in the Pacific. Called the Barker Bomb, they're the Jap version of the Nazi V-1.
Over 2,000 pounds of explosive are packed into the nose. Now for the first time, we show actual shots of these amazing kamikaze attacks, filmed at extreme peril. A near miss on a destroyer. An aircraft carrier of the Essex class takes a direct hit. Firefighting squads rush to keep the inferno from spreading. Suicide planes come plunging to destruction from the cover of low cloud. Even though they're hit, they still come on. The vulnerable carriers are their special target. Only 10% ever get through the terrific screen of the outer ring of AK-AK fire. Of these, 90% are blasted out of the sky before they reach the vital core of the fleet. For 8 hours, the tense and terrifying battle for survival went on. Allied Task Force 58 fought for its very life. Kamikaze is costly for the Japs. In 2 months, they lost more than 3,500 aircraft of all kinds. Famous American carrier, the Bunker Hill, is hit. A kamikaze pilot plunged his aircraft squarely among the carrier's planes. The flight deck is a blazing hell. Other ships come alongside to help quell the flames. The hangar deck of the Bunker Hill was white hot from end to end. Thrown into a 70-degree turn, Bunker Hill was swept by tons of water, a maneuver which saved the ship. In the Okinawa campaign, Jap air attacks sank 33 Allied ships and damaged 50 others. But no battleship, cruiser, or carrier has gone under. The Bunker Hill, like the Franklin, will fight again. On another carrier, an American plane lands on and loses its emergency tank. It bursts into a raging inferno. But the pilot is saved. Another pilot is trapped in his blazing aircraft. His chance of survival is very, very thin. But from almost certain death, he's brought through to safety. Aboard the Bunker Hill, flagship of Admiral Mitter, several hundred men were killed. Suffering and death marks every island milestone on the road to Japan. In 2 months, Allied ships off Okinawa lost 4,000 dead and as many wounded. Among the heaviest naval casualties of the war. For the dead, a final volley. But the Allied ships sail forward. Neither kamikaze nor any other form of hell in the Pacific can save doomed Japan. Hoewel dit veel Japanse piloten het leven kostte, was het een effectieve tactiek. Terwijl er aan de Japanse kant maar weinig slachtoffers vielen, op de piloten na dus, en er weinig schade was, behalve de vliegtuigen die invlogen,
had het enorme gevolgen voor de Amerikanen qua slachtoffers en schade. Zo ook te zien op de foto rechtsboven van de USS Bunker Hill na een kamikaze-aanval. 389 bemanningsleden werden gedood of vermist verklaard. 264 bemanningsleden waren gewond op een bemanning van 2600. Een van de eilanden die de Verenigde Staten heeft veroverd is Iwo Jima. En hoewel dit eiland slechts 7 kilometer lang is en uit verkenningsvluchten was gebleken dat het heel lastig te veroveren zou zijn, was het voor generaal LeMay, die we eerder al hebben gezien in de video over de luchtoorlog, van essentieel belang om te veroveren. Iwo Jima had namelijk een vliegveld en als de Amerikanen dit eiland zouden veroveren, konden zij vanuit daar luchtaanvallen uitvoeren op Japanse steden. De Japanners waren zich ervan bewust dat dit een belangrijk strategisch eiland was en hadden voorbereidingen getroffen om dit eiland te verdedigen. Zo waren er talloze ondergrondse bunkers en tunnels gegraven die bescherming moesten bieden tegen de Amerikaanse bombardementen. De burgerbevolking van het eiland was geëvacueerd en er waren extra Japanse troepen naar het eiland gebracht. Het leek een onneembare vesting. De verovering van Iwo Jima duurde van 19 februari tot en met 26 maart. Voorafgaand aan de invasie van het eiland hadden Amerikanen het eiland maar liefst 76 dagen gebombardeerd. De Amerikaanse vloot die Iwo Jima moest veroveren bestond uit 8 slagschepen, 12 escort vliegdekschepen, 19 kruisers en 44 torpedobootjagers. Op 19 februari begon de invasie van het eiland, maar de verdediging van de Japanners was ondanks de hevige bombardementen nog grotendeels intact. Op 23 februari 1945 werd de Amerikaanse vlag gehesen op de top van de Suribachi. En het is een van de meest iconische foto's uit de Tweede Wereldoorlog en zeker de meest iconische foto van de strijd in de Grote Oceaan. Uiteindelijk duurde het nog tot 26 maart voordat het volledige eiland was veroverd. Het was een van de heftigste gevechten van de oorlog in de Grote Oceaan. En ook hier hebben we weer wat beelden van. Laten we kijken. This is Ed Morrow speaking. In this my first commentary for a British newsreel, I have been invited to tell you something of the land and sea invasion of Iwo Jima. There it is, Iwo Jima, 8 square miles of volcanic rock. To 2 divisions of the United States Marines fell the task of creating that bridgehead, 4,500 yards wide. The greatest United States force ever assembled in the Pacific closes on Iwo Jima. 800 ships and thousands of small landing craft head for the island. Carriers, lying back of the main fleet, sent in hundreds of bombers. For 72 days before the landings, our bombers pounded the heavily fortified Jap base. Suribachi, 546 feet volcano, guards Iwo, and heavy, dangerous flak threatens planes coming in to dive bomb shore positions. The death-dealing planes of the task force return, some of them carrying the scars of battle. Others are even less fortunate. Breaking free of the wreckage, the pilot swims until help arrives. Our battleships struck 10 separate times at Iwo to soften it up. The Japs, mistaking our reconnaissance for attack, reported our landings had been repulsed. 3 days and nights of thunder and flame preceded the actual landing. The landings are routed with timetable precision. Marines of the 4th and 5th Divisions, delivered by the Coast Guard, head for the beach. Further protection is provided by a cover barrage of light guns and rockets. 40,000 Marines are rushed to the desolate shores of the island. So important is the plan for victory over Japan.
Army planes based on Iwo's two airfields were a continual menace to our big B-29s passing near this base on the round trip to Tokyo. From rocky positions, enemy mortars shell our landing barges. Many boys died when a Jap shell made a direct hit. Under murderous fire, the landings continue. The Japs spent a generation fortifying Iwo Jima, realizing its great strategic value. But the Marines never heard the word impossible, and they achieved the first successful military breach of Japan's historic boundaries. Casualties are heavy. 2,000 heroic Marines died on Iwo's bloody shores. Iwo's black volcanic sands make treacherous going. Through the slit of a tank, the camera catches the advance on Motoyama Airfield, which will soon serve our bombers. The dogged attack rolls up the field, and shellfire destroys many enemy planes caught on the ground. Tank flamethrowers pour a withering blast at Jap pillboxes. This Jap never reached his foxhole alive. Transports, lying offshore, await the arrival of the few Jap prisoners taken. In nearly 2 weeks, only 85 surrendered, half of them Korean slaves of the Japs. Digging foxholes in the loose black ash is almost impossible, and the barren island offers little comfort to a war-weary Marine. Organized Jap resistance is over on Iwo Jima. This was the toughest single action of the Pacific War. It cost nearly 20,000 American casualties, over 4,000 of them dead. But 21,000 Japanese were killed or captured, and the American flag now flies on the summit of Suribachi. Hoewel de strijd op de Grote Oceaan steeds meer in het voordeel van de Verenigde Staten was en het island hopping in volle gang was en daarnaast vanaf maart 1945 Japan bestookt werd door bombardementen onder leiding van generaal Curtis LeMay, waren de Amerikanen in het geheim in 1942 al begonnen met het zogenoemde Manhattan Project, de ontwikkeling van een atoombom. Op 16 juli 1945 wordt in de Amerikaanse staat New Mexico een proefexplosie uitgevoerd. De geslaagde proef met de atoombom in juli bood de Amerikanen de kans de Japanners tot overgave te dwingen zonder dat zij een grote invasie van Japan zelf uit hoefden te voeren. En er werd dus besloten een atoombom op Japan te gooien. Na lang beraad werd uiteindelijk gekozen om eerst Hiroshima te bombarderen. Als de Japanners zich dan nog niet over zouden geven, of ze dus zouden capituleren, dan zou de stad Nagasaki de volgende stad zijn waar de Amerikanen een atoombom op zouden laten vallen. In de ochtend van 6 augustus 1945 verdwenen er 3 B-29 vliegtuigen boven Hiroshima. 2 daarvan hadden camera's en wetenschappelijke apparatuur aan boord om het effect van de atoombom te meten. Het derde vliegtuig, de Enola Gay, opende zijn bommenluik om 8 uur 15 in de ochtend en nog geen minuut later spatte het grootste deel van de stad Hiroshima in een verblindend licht uiteen. Circa 100.000 mensen werden ogenblikkelijk gedood. En nog eens duizenden mensen stierven later door straling, brandwonden of door shock. Op 9 augustus 1945 werd er een tweede atoombom gedropt op Nagasaki, waarbij 35.000 mensen direct om het leven kwamen. De brandbommen op Tokio, denk bijvoorbeeld aan het bombardement op Tokio van 9 op 10 maart, wat we eerder hebben gezien en besproken in de video over de luchtoorlog, en de atoombommen op Hiroshima en Nagasaki waren gegooid omdat de Amerikanen vonden dat het maar eens afgelopen moest zijn met de oorlog. Overigens was dat niet de enige reden dat de Amerikanen de atoombom inzetten. Ze wilden met deze gruwelijke daad, of deze twee gruwelijke daden, ook indruk maken op de Sovjet-Unie. Op dat moment waren de Amerikanen en de Sovjet-Unie nog samen aan het strijden, maar zoals al eerder aangegeven in een eerdere video, was dit niet op basis van vertrouwen, maar op basis van het hebben van een gemeenschappelijke vijand,
namelijk Japan in dit geval. Die ideologische verschillen, het kapitalisme aan de ene kant en het communisme aan de andere kant, speelden aan het einde van de Tweede Wereldoorlog al een grote rol. Op deze dia zien we een aantal afbeeldingen die de gevolgen van de bombardementen van de Amerikanen weergeven. Laten we ook even luisteren naar de piloot van de Enola Gay, Paul Tibbets, die vertelt wat hij ervaren heeft nadat hij de eerste atoombom van de geschiedenis had gegooid. This is Colonel Paul Tibbets of Miami, Florida, commander of the Atomic Bomb Group. Colonel Tibbets, will you tell us some of your reactions over the target? Well, as the bomb left the airplane, we took over manual control, made an extremely steep turn to try and put as much distance between ourselves and the explosion as possible. After we felt the explosion hit the airplane, that is the concussion waves, we knew that the bomb had exploded, everything was a success, so we turned around to take a look at it. The sight that greeted our eyes was quite beyond what we had expected, because we saw this cloud of boiling dust and debris below us with this tremendous mushroom on top. Beneath that was hidden the ruins of the city of Hiroshima. Op 15 augustus 1945 om 12 uur 's middags zond de Japanse radio een boodschap uit van de keizer. In deze boodschap capituleerde de keizer en Japan als land. De keizer deed een beroep op alle troepen om zich over te geven, aangezien de oorlogssituatie zich niet noodzakelijk in Japans voordeel had ontwikkeld. Het was een hele bijzondere boodschap, omdat de keizer nog nooit eerder in de geschiedenis rechtstreeks tot het volk had gesproken, en de Japanse onderdanen hadden dus ook nog nooit de stem van de keizer gehoord. De officiële overgave van Japan vond plaats op 2 september 1945. Generaal MacArthur, vergezeld door admiraal Nimitz, aanvaarde de overgave gezeten aan een tafel van het oorlogsschip de USS Missouri, dat in de baai van Tokio voor Yokohama voor anker lag. Laten we even kijken naar beelden van de Japanse capitulatie aan boord van de USS Missouri. The world's new spotlight focused on the United States battleship Missouri in Tokyo Bay. History is in the making at Yokosuka Naval Base as General MacArthur arrives to board a waiting destroyer, one of three which took surrender parties to the battleship in the harbor. Haggard from long imprisonment by the Japs, come General Wainwright and General Percival, British commander at Singapore. General Doolittle follows. He was first to bomb Tokyo. In the bay, the Missouri waits at anchor. First Allied representative to come aboard is Admiral Nimitz, America's naval chief. A few minutes later, a dark gray motorboat brought the Japanese envoys. Foreign Minister Mamoru Shigemitsu, head of the delegation, hobbles on a wooden leg, result of an Allied air attack on Shanghai. With him comes General Umezu, chief of the Jap General Staff. 9 a.m. Tokyo time, Sunday, September the 2nd, 1945. 6 years to the day since Britain went to war. The fight that began at Pearl Harbor ends a stone's throw from Tokyo. General MacArthur, as Supreme Allied Commander, directs the proceedings. We are gathered here, representatives of the major warring powers, to conclude a solemn agreement whereby peace may be restored. It is my earnest hope, and indeed the hope of all mankind, that from this solemn occasion a better world shall emerge out of the blood and carnage of the past. A world founded upon faith and understanding. A world dedicated to the dignity of man and the fulfillment of his most cherished wish for freedom, tolerance, and justice. I now invite the representatives of the Emperor of Japan
and the Japanese government and the Japanese Imperial General Headquarters to sign the instrument of surrender at the places indicated. Japan is finished as a major world power. Shigemitsu, in top hat, yellow gloves, and morning coat, is first to swallow the bitter pill of unconditional surrender. It is a few minutes after 9 o'clock, and it's the end of Japan's long years of plunder, murder, and war. Shigemitsu's face is expressionless as he draws his signature. Japan's second signer is the equally poker-faced Umezu. After the Japs have all signed, General MacArthur spoke again. Will General Wainwright and General Percival step forward and accompany me while I sign? The time is 9:08. Flanked by General Percival of Singapore and General Wainwright of Corregidor, MacArthur signs for the United Nations. To Wainwright goes the pen he used to write the first part of his name. The second pen he gives to General Percival. Stony-faced and silent, the Japs look on. On the gray-blue veranda deck of the Missouri, they're getting a much-needed lesson that war doesn't pay. Next to sign is the chief American representative, Admiral Nimitz. After him came the other Allied nations, among whom Admiral Fraser signed for Britain. Then there was China, who fought Japan for 8 years, and Russia, whose dramatic entry came the week before Japan surrendered. Let us pray that peace be now restored to the world, and that God will preserve it always. These proceedings are closed. Op de achtergrond van deze dia zie je het Pearl Harbor Memorial. Het Amerikaanse slagschip, de USS Arizona, op de achtergrond en op de voorgrond, dat witte wat je ziet, is het memorial zelf. Dat ligt dus in de staat Hawaii. Met de Japanse capitulatie kwam er een einde aan de Tweede Wereldoorlog. Een oorlog die meer dan 50 miljoen doden tot gevolg had en een verwoesting op een nooit eerder vertoonde schaal. In deze video stond de strijd in de Pacific van 1942 tot 1945 centraal en daarmee de laatste jaren van de Tweede Wereldoorlog. Verschillende belangrijke momenten, zoals de slag bij Midway, de verovering van Iwo Jima, de ontwikkeling en inzet van de atoombom en de capitulatie van Japan zijn voorbijgekomen. In de volgende video, in deze reeks over de Tweede Wereldoorlog, gaat het over de Holocaust, de moord op circa 6 miljoen Joden door het naziregime. Daarnaast wordt er in de volgende video ook de moord op circa 500.000 Roma en Sinti behandeld, ook wel de vergeten Holocaust genoemd. Vond je dit een interessant filmpje? Wil je meer weten en op de hoogte blijven? Abonneer je dan op ons kanaal en zet je meldingen aan.